De trap storty. In met een verdovende naal. Intussen het branden puin beschermde een kreupele hond, een knuffelbeer met zijn eigen lichaam. Een beer die alles vertegenwoordigde wat heilig was in dat huis. Maar om te begrijpen hoe we bij dit moment van absoluut moed zijn aangekomen, moeten we terug in de tijd, toen Thor ook maar een van de vele vergeten honden was in het asiel van de stad. 3 jaar, 8 maanden, en 17 dagen lang bezette Thor dezelfde hoek in hoek 12. Het was een hond van middelmatige grootte met een goudbruine vacht die ooit glanzend was geweest, nu dof geworden door tijd en verdriet. Zijn rechterachterpoot was geamputeerd na een aanrijding in zijn jeugd, en hij liep met een eigenaardige schokkende kang die sommigen grappig vonden, anderen gênant. De kinderen die op zondag het asiel bezochten, liepen met een blik van medelijden vermengd met ongemak langs zijn hok. Die is kapot, fluisterde een moeder tegen haar kleine zoontje dat zijn hand door de tralies stak. Laten we de andere honden bekijken, schat. En ze liepen verder, Thor achterlatend met die vermoeide blik die al het verdriet van de wereld leek te dragen. De medewerkers van het asiel waren dol op hem, maar erkenden de wrede realiteit, honden met een handicap vonden zelden een thuis. Thor is lief, gehoorzaam, aanhankelijk, zei Marika, de dierenarts, telkens wanneer iemand interesse toonde. Hij heeft alleen een kans nodig, maar mensen wilden perfectie, geen kansen. De tijd verstreek zoals die verstrijkt voor wie wacht, veel te langzaam. Thor zag tientallen andere honden komen en gaan, elke adoptie een kleine dolkstoot in zijn hondenhart. Hij had een melancholieke routine ontwikkeld. Vroeg opstaan, de beweging observeren, lusteloos eten, veel slapen. Zijn ogen verloren hun typische hondenbriljantheid, vervangen door een berusting die het hart brak van wie hem echt observeerde. Het was op een regenachtige middag in april dat Clara voor het eerst in het asiel verscheen. Weduwe in 6 maanden, moeder van 2 kleine kinderen, Pieter, 7 jaar, en Anna, 5, was ze verhuisd naar een oud huis op het platteland, op zoek naar een nieuw begin, ver weg van de pijnlijke herinneringen aan de stad. Het huis was groot, omringd door een wilde tuin die verzorging nodig had, en de stilte werd soms oorverdovend. Ik ben op zoek naar een kameraad voor de kinderen, zei ze tegen Marika, langzaam tussen de hokken wandelen. Pieter en Anna renden vooruit, opgewonden door zoveel blaffende en springende honden. Clara bewoog zich echter met de kalmte van iemand die had geleerd om verder te kijken dan uiterlijkheden. Toen ze bij hok 12 aankwam, deed iets haar stoppen. Thor lag in zijn hoek, niet blaffend zoals de anderen, alleen maar kijkend. Zijn ogen ontmoetten die van Clara, en zij zag iets dat haar diep raakte. Het was geen wanhoop of smeekbede, maar een stille waardigheid, een respectvol verzoek om een tweede kans. En deze dan? Vroeg Clara, vooroverbuigend voor het hok. Marika aarzelde. Dat is Thor. Hij is hier al heel lang. Hij heeft een poot geamputeerd gekregen, maar dat weerhoudt hem van niets. Het is de liefste en meest loyale hond die we hebben, maar mensen willen perfectie, vulde Clara aan, het meteen begrijpend. Ik ben niet op zoek naar perfectie, ik ben op zoek naar een hart. Thor naderde langzaam, zijn karakteristieke gang vertoonde geen haast of angst. Toen hij bij het hok aankwam, ging hij elegant zitten en bood zijn poot aan, die enige achterpoot die hij nog had, in een gebaar dat leek te zeggen, sta mij toe om mij fatsoenlijk voor te stellen. Pieter en Anna, die terug waren gerend, stopten toen ze de hond zagen. Mama, wat is er met zijn pootje gebeurd? Vroeg Anna met de onschuldige nieuwsgierigheid van kinderen. Soms neemt het leven dingen van ons af, antwoordde Clara. Thors kop eiende door de tralies, maar dat maakt ons niet minder bijzonder. Soms maakt het ons sterker. Hij leek verdrietig, merkte Pieter op. Of misschien gewoon moe van het wachten, zei Clara. Thor, zou je met ons mee naar huis willen komen? De hond knikte met zijn kop alsof hij de vraag perfect begreep. Zijn staart begon een verlegen, bijna aarzelend gekwispel,
alsof hij zichzelf geen te grote hoop wilde gunnen. Een week later zette Thor voor het eerst voet op het wilde gazon van het oude huis. Hij rende niet of verkende niet met de euforie, die typisch is voor honden in een nieuw territorium. In plaats daarvan liep hij methodisch, rook aan elke hoek, elke boom, elke steen, alsof hij een kaart aan het memoriseren was, die later belangrijk zou zijn. Het huis had 2 verdiepingen, lange gangen met krakende vloeren, en een geur van geschiedenis die in de muren was getrokken. Thor koos zijn plek, kleed in de gang, tussen Clara's slaapkamer en de slaapkamers van de kinderen. Daar kon hij iedereen horen en aanwezig zijn als ze hem nodig hadden. In de eerste dagen was hij voorzichtig. Hij gehoorzaamde alle commando's, at zijn eten zonder haast, en observeerde de routine van het gezin als een ijverige student die een nieuw vak leerde. Geleidelijk aan integreerde hij zich op een subtiele, maar significante manier. Wanneer Pieter van school thuis kwam, met frustratie over slechte cijfers of ruzies met klasgenoten, vond hij Thor op de veranda wachten, klaar om naar zijn beklag te luisteren, zonder oordeel. Wanneer Anna midden in de nacht wakker werd met nachtmerries over papa, die niet meer terug zou komen, vond ze Thors harige snout naast haar bed, stille troost biedend. En Clara, die zich soms overweldigd voelde door de last van het alleen opvoeden van 2 kinderen, op een vreemde plek, ontdekte in Thor een kameraad, die geen uitleg of troost vroeg, maar alleen constante aanwezigheid bood. Weet je Thor, zei ze sommige avonden, als ze klaar was met het opruimen van het huis, en ging zitten op de veranda, met een kop thee. Soms denk ik dat jij ons beter begrijpt dan wij onszelf. Thor lag aan haar voeten, altijd aan de rechterkant, instinctief zijn fysieke beperking compenseren om stabieler en aanwezig te zijn. De maanden gingen voorbij, en voorzichtigheid maakte plaats voor vertrouwen, aanwezigheid voor verbondenheid. Thor ontwikkelde kleine rituelen, die heilig werden in het gezinsleven. Pieter naar de schoolpoort begeleiden, wachten tot Anna klaar was met ontbijten, voor hij naar de town ging, bij Clara blijven. Terwijl ze thuis werkte aan de boekhouding van kleine lokale bedrijven. Zijn lichamelijke beperking werd nooit als een handicap gezien. Thor had geleerd om het gemis van zijn poot te compenseren met een indrukwekkende vaardigheid. Hij klom vastberaden de trap op, rende met een eigen maar efficiënt ritme door de town, en toonde aan dat kracht niet alleen wordt gemeten aan de fysieke integriteit, maar aan de grootte van de geest. De winter kwam dat jaar vroeg, met aanhoudende regen en koude nachten, die het oude huis lieten kraken onder de harde wind. Het was december, en Clara had besloten dat ze hun eerste kerstmis zonder haar man thuis zouden doorbrengen. Nieuwe tradities creërend die oude wonden konden hellen. Thor, die de voorbereidingen met steeds meer interesse had gevolgd, leek het belang van deze momenten te begrijpen. Hij hielp door kleine voorwerpen in zijn bek te dragen, ordende zijn eigen speeltjes, alsof hij cadeautjes voorbereidde, en bleef dichter bij de kinderen, alsof hij voelde dat ze extra bescherming nodig hadden tijdens die emotioneel beladen dagen. Op de avond van 3 december, terwijl de regen tegen het dak kletterde en de wind door de tuinbomen joeg, kwam het gezin in de huiskamer bijeen voor een avondje kerstfilms. Pieter had zijn favoriete knuffelbeer, een cadeau van zijn vader op zijn laatste verjaardag, meegenomen om samen te kijken. Anna viel op de bank in slaap, en Clara droeg haar naar bed, gevolgd door Pieter, die met zijn beer in zijn armen de trap opklom. Goedenacht Thor, zei Pieter, terwijl hij over de kop van de hond aaide, voordat hij de kamer inging. Dank je wel dat je voor ons zorgt. Thor bleef op zijn gebruikelijke plek, maar er was iets anders aan die nacht. Misschien was het de vreemde geur die door de muren begon te dringen, of een instinctieve onrust die alleen dieren kunnen waarnemen. Hij stond een paar keer op, liep door het huis, keerde terug naar zijn plaats, ging liggen, stond weer op. Rond 2 uur 's nachts,
toen iedereen diep sliep en de regen was overgegaan in een lichte motregen, sloeg de oude elektrische bedrading in de woonkamer, overbelast door de kerstverlichting en de overmatige vochtigheid, kortsluiting. De eerste vonken waren klein, bijna onmerkbaar. Daarna werd het een hete plek tussen de draden en de muur. Binnen enkele minuten vatte het gordijn vlam. De oude stof verbrandde snel en de vlammen verspreidden zich naar de meubels, tapijten en de door de tijd uitgedroogde houten wanden. Het vuur knetterde zachtjes, sloeg en produceerde meer rook dan geluid. De scherpe geur begon door de bovenverdiepingen te dringen, maar was nog niet sterk genoeg om de menselijke bewoners te wekken. Maar Thor voelde het. Zijn scherpe zintuigen pikten het gevaar op lang voordat iemand anders het kon merken. Hij sprong op, zijn hart bonkte en begon intensief te snuffelen. De rookgeur kwam van beneden, zijn pupillen verwijden, toen hij de ernst van de situatie begreep. Zonder te aarzelen, ondanks zijn lichamelijke beperking, begon Thor zich door het huis te bewegen met een vastberadenheid die zijn normale capaciteiten oversteeg. Eerst probeerde hij Clara wakker te maken door aan haar slaapkamerdeur te krabben en lage, dringende geluiden uit te stoten. Omdat ze niet meteen wakker werd, verzamelde hij al zijn kracht en gooide hij zich tegen de deur tot hij hem open kreeg. Clara sliep diep, uitgeput door de kerstvoorbereidingen en het werk. Thor sprong met moeite op bed, gebruikmakend van zijn 3 poten om zich af te zetten, en begon direct in haar gezicht te blaffen, iets wat hij nog nooit eerder had gedaan. Zijn gedrag was zo ongebruikelijk dat Clara verschrikt wakker werd. Voor wat, zij hield midden in de zin op toen de rookgeur haar neusgaten vulde. O mijn God, zonder een seconde te verliezen, rende Clara naar de kinderkamers. Pieter werd hoestend wakker, verward en bang. Anna moest nog slaperig worden gedragen. Thor ging met hen mee, rende met een indrukwekkende snelheid voor een 3-pootshond de trap af, blaffend om hen in de richting van de achterdeur te leiden, weg van het vuur. Allen naar buiten, nu, schreeuwde Clara, terwijl ze Anna in haar armen droeg en Pieter bij de hand trok. De rook werd steeds dichter en de vlammen verlichtten al de ramen van de woonkamer. Buiten in de lichte motregen en de kou van de nacht omarmde Clara haar kinderen en deed een snelle mentale telling. Pieter, Anna zei zelf, waar was Thor? Haar ogen keerden terug naar het huis, waar de ramen van de woonkamer nu oranje gloeiden. Thor was niet bij hen. Thor, schreeuwde ze, maar de hond was nergens te zien. Thor, Pieter was de eerste die het begreep. Mijn bier, riep hij, terwijl de tranen over zijn wangen stroomden. Ik ben mijn bier vergeten in mijn kamer. Clara voelde haar hart breken toen ze door de ramen van de bovenverdieping een schaduw zag, die zich met moeite door de bovenste gangen bewoog. Thor was teruggegaan het huis in. De hond klom met extra inspanning de trap op, hoestend door de steeds intenser wordende rook, maar vastbesloten om een missie te volbrengen, die alleen zijn trouwe hart volledig begreep. In Pieters kamer vond hij de knuffelbeer naast het bed. Hij pakte hem voorzichtig op met zijn bek en begon aan zijn terugtocht, maar het vuur had zich sneller verspreid dan hij had ingeschat. De oude houten trap begon onder de intense hitte te bezwijken. Thor wist dat hij er niet meer langs kon, dus nam hij de enige mogelijke beslissing. Hij zou de beer tot het einde beschermen. Hij legde zich bovenop het speelgoed, bovenaan de trap, bedekte het met zijn lichaam en wachtte. Als hij het speeltje niet kon redden, dan zou hij er tenminste voor zorgen dat het niet door het vuur werd vernield. Het was zijn laatste daad van liefde voor het gezin dat hem een tweede kans had gegeven. De trap stortte met een donderende knal in elkaar die door de nacht galmde. De brandweer arriveerde 15 minuten later, gealarmeerd door buren, die de vlammen hadden gezien. De commandant van het team, een veteraan in brandbestrijding,
herinnert zich de scène nog steeds als een van de meest indrukwekkende uit zijn carrière tussen de smeulende puinhopen van de trap, en met roet en verwondingen bedekte golden retriever, die met zijn eigen lichaam een klein knuffelbeertje beschermde. Jezus Christus, mompelde de jongste brandweerman, hij is teruggegaan om het speelgoed te redden. Voor was bij bewustzijn, maar ernstig gewond, brandwonden van de tweede graad aan zijn poten, rookinhalatie, enkele sneewonden door het puin, maar zijn ogen straalden nog steeds die kenmerkende waardigheid uit. Toen ze de brandweerlieden zagen naderen, wist hij zijn staart zwakjes te bewegen, in gebaar dat duidelijk zei, gelukt. Ik heb beschermd wat belangrijk was. De reis naar de dierenkliniek was dramatisch. Clara reed huilend, Pieter hield de transportbox vast en fluisterde bemoedigende woorden. Anna neuriede zachtjes Thors favoriete liedje. In Pieters handen het knuffelbeertje, wonderbaarlijk ongeschonden, onder de bescherming van het hondenlichaam. De dienstdoende dierenarts werkte 6 uur om Thor te stabiliseren. Hij is een vechter, vertelde hij aan het gezin dat sinds zonsopgang in de wachtkamer zat te wachten. Maar hij heeft veel tijd nodig om te herstellen, en hij zal waarschijnlijk wat ademhalingsproblemen overhouden. Dokter, zei Clara, de handen van haar kinderen vasthoudend, doe alles wat nodig is. Voor is onderdeel van ons gezin. Gedurende de 2 weken dat Thor opgenomen was, verspreidde het verhaal zich door het kleine dorp als een lopend vuur. De afgewezen hond die een held geworden was, raakte harten die al lang niet meer ontroerd waren door onvoorwaardelijke liefde. Kinderen van Pieters school maakten tekeningen van Thor om de dierenkliniek mee te versieren. Volwassenen die nooit interesse in dieren hadden getoond, kwamen informeren naar zijn toestand. De plaatselijke krant publiceerde een artikel op de voorpagina, 4-voeter, nou ja 3-voeter, red gezin, maar het was het gebaar van een journaliste uit de hoofdstad, dat het lokale verhaal tot een nationaal fenomeen maakte. Monica de Vries, verslaggever gespecialiseerd in menselijke verhalen, las het artikel in de plaatselijke krant en herkende onmiddellijk het emotionele potentieel van het verhaal. Dit is niet alleen het verhaal van een heldhaftige hond, zei ze tegen haar hoofdredacteur. Het is een verhaal over tweede kansen, over hoe, wat de maatschappij afwijst precies kan zijn, wat we het meest nodig hebben. Het is een metafoor voor de menselijke conditie zelf. Het televisieverslag werd uitgezonden op een zondagavond, primetime. De beelden van Thor, die herstelde in het ziekenhuis, afgewisseld met emotionele getuigenissen van Clara en de kinderen, creëerden een emotionele impact die zelfs de meest ervaren mediaprofessionals verraste. Voor heeft ons geleerd dat heldendom niets te maken heeft met fysieke perfectie, zei Clara, tijdens het interview, haar woorden weergalmden, de diepe transformatie die het hele gezin had ondergaan. Hij heeft ons laten zien dat moed over liefde gaat, niet over kracht. Het telefoontje dat alles veranderde, kwam de volgende dinsdag. Het was van een documentairemaker uit Amsterdam, geïnteresseerd in het maken van een speelfilm over Thors verhaal. Verhalen als deze moeten verteld worden, zei hij. De wereld moet herinnerd worden aan wat echt belangrijk is. Maar Clara weigerde beleefd. Thor hoeft geen beroemdheid te zijn, legde ze uit. Hij heeft al gekregen wat hij het meest wilde, in thuis waar hij geliefd is. De rest is slechts een gevolg, toch waren de gevolgen buitengewoon. Donaties aan het gemeentelijke asiel stegen met 14%, adopties van dieren met een handicap verdrievoudigden, niet alleen in de stad, maar in de hele regio. Thor had onbedoeld een stille revolutie ontketend in de manier waarop mensen waarde en schoonheid zagen.
Toen hij eindelijk 2 weken na de brandweer thuis kwam, werd voorontvangen, zoals hij verdiende. Buren verzamelden zich op straat, kinderen hielden borden met zijn naam omhoog, en zelfs mensen die Clara niet kende kwamen opdagen om de driebenige held toe te juichen. Het huis was herbouwd, maar Clara hield vast aan enkele sporen van Thors heldhaftige nacht. Op de plaats waar de oude trap stond, liet ze in metallen veiligere trap installen. Aan de muur bij de ingang plaatste ze een ingeleesde foto van Thor, met het beertje, vergezeld van een door haar zelf geborduurde zin: wat de wereld verwierp, heeft ons gered. In de maanden die volgden, reorganiseerde de familie haar routine rond de speciale zorg die Thor nu nodig had. Zijn ademhalingsproblemen vereisten dagelijkse medicatie en gecontroleerde oefeningen, maar zijn geest bleef onveranderd. Als hij voorheen al zachtmoedig en observerend was, straalde hij nu een nog diepere sereniteit uit, alsof hij zijn doel in de wereld volledig had begrepen. Pieter ontwikkelde een nog bijzonderdere band met Thor na het voorval. Hij heeft mijn beertje gered, omdat hij wist dat ik het nodig had, zei de jongen, die nu elke nacht met beiden, het speelgoed en de hond, in bed sliep. Anna nam op haar beurt de verantwoordelijkheid voor het toedienen van Thors medicijnen, waardoor het ritueel een moment van genegenheid en gesprek werd. Clara ontdekte dat de ervaring niet alleen haar perspectief op Thor had veranderd, maar ook op haar eigen leven. Ik heb geleerd dat kracht niet is om nooit te vallen, schreef ze enkele maanden later in haar dagboek. Kracht is om op te staan, zelfs als je maar 3 poten hebt om op te steunen. Het verhaal van Thor begon zich buiten de nationale grenzen te verspreiden, toen een Amerikaanse documentairemaker, gespecialiseerd in overwinningsverhalen, via sociale media kennis nam van het geval. Hondheld Redde en Knuffelbeer werd wereldwijd in trend en inspireerde duizenden mensen om hun perspectief op handicap, waarde en heldendom te heroverwegen. Maar voor degenen die Thor echt kenden, was de roem slechts achtergrondgeluid. Wat echt telde gebeurde in de kleine, dagelijkse scènen, voor die geduldig wachtte, terwijl Pieter zijn huiswerk maakte, stille troost biedend wanneer Anna haar vader miste, naast Clara bleven toen ze de uitdagingen aanhing om een leven na het verlies te herbouwen. 1 jaar na de brand kreeg Clara een onverwachte telefoontjes. Het was Marieke, de dierenarts van het asiel waar Thor zoveel jaren vergeten had doorgebracht. Clara, zei ze met een emotionele stem, ik moet je iets vertellen. Sinds het verhaal van Thor bekend werd, hebben we geen honden met een handicap meer die op adoptie wachten. Mensen beginnen specifiek naar hen op zoek te gaan. Thor heeft de perceptie van mensen volledig veranderd. Deze informatie reikte Clara op een manier die ze niet had verwacht. Thor had die decembernacht niet alleen haar gezin gered. Hij had honderden andere dieren gered, die, net als hij, op een tweede kans wachten. Weet je wat me het meest verbaast? Vertelde Clara die avond aan Thor, terwijl hij zich op zijn favoriete plek op het terras nestelde. Je hebt nooit geprobeerd een held te zijn, je was gewoon jezelf, met al de liefde die je te geven had. En dat was krachtiger dan welke fysieke kracht dan ook. Thor keek haar aan met die gouden ogen, die ooit om een kans hadden gevraagd, nu schitterend van stille voldoening van iemand die zijn levensmissie had volbracht. Zijn staart bewoog zachtjes tegen de vloer, en hij nestelde zich om te gaan slapen,
altijd waakzaam, altijd klaar om degenen te beschermen die hij lief had. Als je ook hebt laten raken door dit soort verhalen, die laten zien hoe liefde en loyaliteit levens kunnen veranderen, overweeg dan je te abonneren op ons kanaal om ontroerende verhalen te blijven volgen, die de puurste banden tussen mens en dier vieren, en hoe deze relaties ons leren over hoop, moed en tweede kansen. De transformatie hield daar niet op. 2 jaar na de brand werd Clara uitgenodigd om te spreken op congressen over verantwoordelijke adoptie en overwinning. Ze nam Thor altijd mee, niet als mascotte, maar als mede-auteur van een verhaal dat mensen over de hele wereld bleef inspireren. Voor heeft me geleerd dat fysieke beperkingen de capaciteiten van het hart niet definiëren, zei ze tegen ontroerde toehoorders. Hij heeft me laten zien dat wat we soms als onvolmaakt beschouwen precies is wat we nodig hebben om ons compleet te maken. Tijdens een van deze lezingen stak een kind van ongeveer 8 jaar zijn hand op tijdens de vragen-antwoordsessie. Wordt Thor verdrietig omdat hij maar 3 poten heeft? Vroeg hij met die eerlijkheid die typisch is voor kinderen. Clara keek naar Thor, die rustig naast het spreekgestoelte lag, en glimlachte. Weet je, ik denk dat Thor nooit tijd heeft verspild met het betreuren van wat hij niet heeft. Hij is altijd heel druk geweest met dankbaar zijn voor wat hij wel heeft, een gezin dat van hem houdt, een huis waar hij geliefd is, en de kans om elke dag te laten zien dat helden in alle vormen en maten voorkomen. Het publiek barstte in applaus uit, maar Thor bleef sereen, alsof hij begreep dat de ware heldhaftigheid precies in die rust lag, in die zelfacceptatie, in die capaciteit om onvoorwaardelijk lief te hebben. Vandaag, 5 jaar na die decembernacht, draagt Thor enkele tekenen van ouderdom en de gevolgen van de brand, maar zijn blik behoudt dezelfde serene waardigheid als altijd. Zijn passen zijn trager, zijn ademhaling soms hijgend, maar zijn aanwezigheid blijft het emotionele anker van het gezin. Peter, nu 12 jaar oud, vertelt zijn vrienden vaak dat Thor zijn grootste voorbeeld van moed is. Hij heeft me geleerd dat moedig zijn niet betekent dat je geen angst hebt. Het is doen wat juist is, zelfs als je bang bent. Anna, 10 jaar oud, heeft een passie voor dierenartsen ontwikkeld, geïnspireerd door de zorg die Thor kreeg en de manier waarop hij zijn eigen tegenslag in een doel veranderde. Clara, die in de ervaring met Thor de kracht vond om niet alleen haar huis, maar ook haar eigen identiteit als alleenstaande moeder te herbouwen, reflecteert vaak over hoe een afgewezen hond het hart van een herbouwd gezin werd. Voor heeft ons geleerd dat gezin niet over perfectie gaat, zegt ze vaak. Het gaat erom aanwezig te zijn, elkaar te beschermen, lief te hebben, ondanks littekens en beperkingen. Het herbouwde huis is een informeel de waardsoort geworden voor mensen die het verhaal van Thor kennen. Het is niet ongewoon dat gezinnen aan de poort verschijnen met geredde of recent geadopteerde honden op zoek naar inspiratie in de reis van overwinning die daar begon. Clara ontvangt ze altijd met gastvrijheid en Thor, ondanks zijn leeftijd, neemt het op zich om elke hondenbezoeker te begroeten met de hoffelijkheid van een goedwilambassadeur. Tijdens een van deze bezoeken kwam een oude dame met een Duitse herder met slechts 1 voorpoot. Ik ben hier gekomen omdat ik van Thor gehoord heb,
lekte ze uit, met tranen in haar ogen. Mijn Max is vorige maand aangereden en ik dacht eraan om. Nou ja, je weet wel, ik dacht dat hij zo ongelukkig zou zijn. Clara nodigde haar uit binnen te komen en Thor, met die stille wijsheid die hij in de loop der jaren had ontwikkeld, naderde Max en ging gewoon naast hem liggen. De twee honden bleven zo lange tijd liggen en stille communicatie stroomde tussen hen, en overdracht van kracht en acceptatie die geen enkel menselijk woord kon uitdrukken. Max zal wel goed komen, zei Clara, terwijl ze de interactie gadesloeg. Hij heeft jou, die van hem houdt, en nu weet hij dat hij niet alleen is in deze reis. Toen de dame en Max uren later vertrokken, was er een lichtheid in hun passen die er bij aankomst niet was. Voor vergezelde hen naar de poort, zijn kenmerkende kang nu een symbool van waardigheid in beweging en levende les dat verschillen geen gebreken zijn, maar unieke kenmerken die elke reis speciaal maken. Het schilderij bij de ingang van het huis, met de tekst, wat de wereld verwierp, heeft ons gered, is meer dan decoratie geworden. Het is een dagelijkse herinnering geworden aan een fundamentele waarheid die Thor aan dat gezin heeft geleerd, dat waarde niet wordt gemeten aan de hand van externe normen, maar aan de capaciteit om lief te hebben, te beschermen en aanwezig te zijn voor degenen die ertoe doen. Op winteravonden, wanneer de regen tegen de ramen van het gerestaureerde huis klettert, betrapt Clara zich er soms op dat ze Thor aandachtig bekijkt, terwijl hij vredig op zijn vaste plekje slaapt. Zijn borst beweegt op en neer met een iets wat zware, maar regelmatige ademhaling. Zijn pootjes trillen af en toe in dromen die ze hoopt dat gelukkig zijn, en zijn grijze snout rust met de kalmte van iemand die weet zijn levensmissie met eer te hebben volbracht. Dankjewel Thor, fluistert ze op zulke nachten, wetende dat hij haar niet kan horen, maar er zeker van dat hij het op de een of andere manier wel weet. Dankjewel dat je ons hebt geleerd dat helden geen kalps of superkrachten nodig hebben. Soms hebben ze gewoon 3 poten, een hart dat te groot is voor hun borstkas en genoeg liefde om niet alleen een gezin, maar een hele gemeenschap van vergeten zielen te redden. En Thor blijft daar liggen, de stille beschermer van een gezin dat heeft geleerd kracht niet te definiëren door de afwezigheid van beperkingen, maar door de aanwezigheid van onvoorwaardelijke liefde. Elke dag dat hij wakker wordt, is een nieuw hoofdstuk van een verhaal dat begon met afwijzing en zich ontwikkelde tot verlossing, dat geboren werd in de wanhoop van een asiel en bloeide in de oneindige dankbaarheid van een pels, waar iedereen, ongeacht hoeveel poten ze hebben, gewaardeerd wordt zoals ze zijn. Dit is het verhaal van Thor, de hond die niemand wilde, die precies werd wat iedereen nodig had. Een herinnering dat wonderen niet altijd in perfectie verpakt aankomen, maar vaak op een andere manier bij ons komen, kijkend met moe ogen, zichtbare littekens dragend, maar met een hart in hun borstkas, zo groot dat het niet alleen levens, maar hele zielen kan redden. En in de hal van dat huis hangt het schilderij nog steeds, een stille getuige van een waarheid die een gezin veranderde en de wereld inspireerde. Wat de wereld afwees, redde ons.